Maar het blussysteem moet je wel handmatig activeren, hè? Ja. In de tanks kijken? Ja, dat ruikt goed dit. Kijk, en je ziet ook beneden, hè? Onder de stuur het geen doden vallen. Misschien dat je je nek een beetje kneust. Ja, raad maar eens hoog, zelfs 10 meter. Ja, maar dan moet je wel allemaal... Ja, handmatig moet je wel het hele handeltje meenemen, anders ben je de zaak. Ja. Ik heb heel scherp nu maar zelf zien. Vegetarisch. Een vegetarische sausbroodje. Nou, Dan had ik wel eens met filet Amerikaan. Ik denk lekker filet Amerikaan brood. Ja. Ik denk, wat is dit joh? Ja, want vooral de kapitein is indrukwekkend. Ja, die kapitein is altijd indrukwekkend hier. En dit is voor de boegschroef en voor de pompen, want wij doen ook elektrisch lossen. Dat is deze kast. Nou, pompen bedoel je voor de... Ja, hier zit... Ja, dit is wel een... En dit is dan de aandrijving voor het elektrische gebeuren. Dus eigenlijk zijn wij een soort diesel-elektrisch. In principe wel. Maar het blussysteem moet je wel handmatig activeren, hè? Handen aan. Ja, boven is in een kast, want stel je voor dat de mensen beneden zitten. Ja. Dan... Nou, zou die aan bij je pot. Ja, je hebt zuurstof weg, jij trekt de zuurstof weg, dan ben je dood. Ja, dan ben je dood. Dus vandaar dat ze het handmatig doen. Oké. Ja. Nou ja, gaan we weer naar boven. Maar het is allemaal wel netjes schoon, hè? Het is gewoon nieuw, hè? Ja. Ik zeg, je personeel onderhoudt het heel goed. Ja, die jongens die doen dat echt perfect. Daar zijn we heel blij mee met die jongens. Dit luik, Ja? dat is een kofferdam. Dat is een ruimte tussen het voorschip en het achterschip. Ja? Als het voorschip brand heeft, zeg maar, Ja? kan je die volzetten met water. Ja? Oh, voor de beveiliging deze kant op. Voor de beveiliging van jouw tanks. Die kun je helemaal vol zetten dan? Die kan je volzetten. Dus als je dan alleen daar brand hebt, dan blijft het daar, Ja. kan de brand niet verspreiden eigenlijk zo. Nee, nee. Oké. Ja. Dat is om jouw lading te koelen, zeg maar. Ja. Nou ja, dit is dan de verwarmingsinstallatie voor de tanks. Precies dan, zware stookolie dan. Wij vervoeren Veem. Dat is ADM-vrij, dat is niet gevaarlijk, zeg maar. Niet gevaarlijk, omdat Nee. dan van die borden stonden wel even gevaarlijk. Ja, maar ja, we zijn uitgerust voor alle... Ja, je mag ook brandstof varen. Ja, in deze brandstof, boot. diesel, benzine. Maar dat varen jullie dus niet? Nee. Nee, wij varen gewoon een soort eetbare olie. Oh, Afgewerkte frituurvet. oh dat? Ja, Ja. oké. Ja, dat wordt natuurlijk, net wat je zegt, dan moet je verwarmen. Anders, Ja. ja, Dus, dan moet je helemaal reinigen de ruimte, als je iets anders wil gaan varen. Zeg maar, benzine of diesel. ja, dus sommige vloeistoffen mogen wel over elkaar, en sommige niet. Oké. Dus als jij van dit product naar benzine gaat, dan moet je wel reinigen. Ja, dan moet je heel die ruimte reinigen als soort Ja. van. Nou, dat is een speciaal beroep hè, om die dingen te reinigen, toch? Die ruimte zullen. Ja. Nou, hier hebben we dan kisten. Ja, ik zie het. Dus hier zit volgens mij Gewoon onderhoudsmiddel, alles. allemaal verf en troep en Ja. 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 Het onderhoud van het schip, Ja. kisten. Ja. Hier zitten slangen in, pijpen? Hier zit onze losslang in. Oké. Ja. Ja, je mag de deksel er wel aftrekken. Is die gewoon los? Ja, dat kan je gewoon eraf halen. Ja, oké. Ja. Hier zit onze losslang. We hebben er één. Ja. En die nou is die netjes opgeruimd. Dan blijft de slang ook in goede conditie. Ja. Maar we hebben er maar één aan boord. En wij krijgen bijna altijd laadarmen op de terminal. Ja, die armen. aanleg, ja, met slangen allemaal Dan sluiten we dus daaraan. Oké. En dan doen we het verdelen, zeg maar, door de leidingen Ja. op de tanks. Dat zijn de ladingtanks, Fred. Deze. Wil je er eentje openmaken? Hè? Wil je er even in kijken? Ja. Is die leeg dan? Nou, dan moeten we even kijken hoor. Hoe ging dat ook alweer? Dan moet je Die dingen die zijn wel los. even kijken hoor. Zit die...
Hij moet even zakken, dan kan deze er even af. Die zakken? Had ik het naar boven zeker? Zo moet hij zeker. Dat die zakken? Ja, hij gaat nu zakken. Oh ja, ik zie het. Ja. Dan kan de veiligheid eraf, Ja. hè? Zo, en als je nu de andere kant op draait, dan zou die... Ja, omhoog. Komt het luik dan ook omhoog of niet? Als het goed is wel. Nou. Ja. Nee toch? Ja. Zo? Gaat hij omhoog? Draaien. Nee, hij gaat zakken. Je moet de andere kant op draaien. Ik denk wel, hij gaat erg zo. Ja, dan gaat hij hem omhoog tillen. Komt hij? Oh ja. Ja, hij is nu boven. Dan kan je hem zo wegtrekken. En een wegschijn? Ja. Nou, dan moet er iets over nog. Oh, zakje. Ja, gaat hij. Zo. Kijk, in de tank. In de Ja, tank. dan kan je in de tanks kijken. Ja, dat ruikt goed. Ja. Kijk, en je ziet ook beneden, hè? Zo, dus we nog een naar beneden. Ja. Het is, Ja. En een lekker luchtje, Jan. en dan leggen daar, onderin leggen die spiralen. Maar je moet nu gaan bunkeren eigenlijk dan, ja. Ja, Hij is leeg. we moeten nu gaan laden. Oké, ja. Dan moet alles, die knevels er toch op allemaal. Ja, alles moet altijd dicht. Ik wil zeggen. En ja. Oké. Maar je kan dus, ja, je kan afzakken met een trap. Ja. Dat mag ik niet zomaar in. Nee, want er moet eerst zuurstof in zitten. We moeten eerst zuurstof meten. Want daar ligt Ja. natuurlijk heel lang dicht. En dan, Anders is het heel gevaarlijk. ja. Want nu is eigenlijk alle zuurstof eruit. En dan moeten we zuurstof meten. We hebben zo'n zuurstofmeter. Als je naar beneden gaat, dan Ja. moet je meten. En dan zouden we eventueel, als de zuurstof goed is, zeg maar. Dan kun je erin. En er is geen gas, kunnen we erin. Oké. Ja. Nou ja. Kun je niet weer dicht? Ja, want dadelijk moet dit ding er natuurlijk altijd op. De knevels erop, toch? Ja. Allemaal. Ja, ze zijn aan het verven. Ja, ik zie het. Dus ze zijn hiermee bezig. Nou, dan kun je hem laten zakken. Dit moet wel aardig smeren, denk ik, die dingen nog. Die ding, Spindels. ja, er zitten ook vetnippels Ja, zitten ik erop. wil zeggen, anders. Het zit wel in weer en wind en al te buiten natuurlijk dit. Ja. Zakt hij of niet? Ja, hij zit weer vast. Dan zit hij weer in zijn. Dan moet ietsje nog op. Ja. Dan zit natuurlijk die pakking zit erin. Zo. Dan moet je hem wel Ja, dan draait hij. opdraaien. Ja, En dan dan duwt hij, trekt hij weer strak. beetje doordraaien. Dat hij echt. Ja. In die pakking zit hij dan. Ja. in. Ja, Dan en de dan, knevels zitten en dan de er nog knevels op. erop, maar die jongens hebben Ja, ook ik net, zie het, ja. net geverfd. Ja. Hè, Als ze die, echt gaan vullen dadelijk, dan moet die knevels er ook ja, op. want dan krijg je gewoon een bekeuring, hè. Je Ja, moet dat is wel gewoon, natuurlijk, ja. Het is allemaal veiligheid, veiligheid voor alles. Ja, je moet die met een peuk hier op. En dit zijn zeg maar de elektrische lospompen. Die, ja. Je kan zo eentje eraf halen. Hier zit hij met een touwtje. Oh ja. Ja, Fred is van de elektrisch. Ja, die worden door die aggregaat dan. Die wordt door die aggregaat oké. aangekijkt. Ja, dit zijn ook flinke motoren, ja. Ja, dit zijn ook flinke Ja, maar dit motoren. zijn frequentiegestuurde. Dus die kunnen heel langzaam draaien. Oké. Ja. En dan hebben we er 8. Dus je kan er zeg maar 8 stuks kan je tegelijk langzaam laten draaien. En dan zit ook ergens hier een type plaatje, Fred. Wat roept de motor? Nee, ik zag geen vermogens, niks op. Dat staat hier niet op. Zou er wel ergens op moeten staan. Wat ze vragen aan vermogen, hoe heet. Maar hier zit wel een type plaatje. Ja. Hieronder. Er staat ook op hè, dat het EX is. Hè. Dat is, EX betekent gasvrij. Hè. Dus je Ja, mag vonkvrij voor vonkvrij. Ja, ja. Dat zijn natuurlijk borsteloze motoren. Ja. En die mag je dan, ja, dat zou wat zijn, maar... Er zit ook olie erin, is onderin online. Ja, onderin, Een ja. olie dingetje Ja. nog erin, ja.
Ja, er zit hydrauliekolie in. Dat die gesmeerd wordt, zeg maar. Ja, dat is een serieuze elektromotor. Ja. En wij kunnen zeg maar rond de 130 kub per uur per pomp kunnen wij leveren. Dus dat is 1000 kub per uur bij elkaar. Ja. Maar je legt toch heel de tijd, een aardig tijdje nog wel ja, stijgen voordat jullie... ja, meestal wel een uurtje of 6, 7, 8. Voor leeg te pompen? Om leeg te pompen. Ja. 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 Maar dan moet die dingen Horion draaien daar, die aggregaat voorin. Ja, die grote. Nou ja, dat ligt er een beetje aan hoeveel vermogen je kan draaien, hè, want dit is een frequentie geregeld. En dan kan je eventueel meer toeren geven. Een strekje eromheen, hetzelfde als je schoenen. Is er alleen een strikje omheen? Nou, een strekje. Ja, hetzelfde als bij je schoen. Dat die niet wegwaait. Ja. Ja, de jongens zijn hartstikke zuinig, dus ze dekken alles gewoon af. Hè. Nee, ja, maar... Dat, dan gaat je maat, want je ziet vaak dat ze die kap helemaal niet gebruiken. Ja, dat zou dan weer in de wind altijd. Ja, zo gaat het veel langer mee, hè. Ja. Nou, gaan we even hierheen. Nou, hier doen wij die arm op aansluiten. Ja, dan moet je die flensen er los. Ja, halen die flens eraf en dan krijgen we een laadarm. Ja. En die doen we erop zetten. Ja. Hier, dit is de ontluchting, hè, van de tank. Ja. Dus de lucht gaat hier in die pijp. En dan gaat de dampen terug naar de wal. En hier ook. Hier zit een filter in. Dat is een vlamkerend rooster noemen wij dat. Ja. En hier kan geen brand naar binnen kennen, zeg maar. Nee. Het rooster is zo fijn mazig dat... Ja, dan kan je geen vuur. Nee. Oké. Nee. Ja, dat is een pure ontluchting. Ja. Nou, als je aan het laden bent zeker. Moet hij dingen kwijt. Ja, als je het laden of los, hè. Ja, maar niet meer. Kijk eens, het blijkt weer vuile klauwen. Verf zeker? Ja, dat is verf. Ja, de jongens zijn lekker bezig. Die is van, ja. Nou, en dan hebben we hier, dit zijn kleine poortjes. Deze poortjes gebruiken ze om monsters te nemen. Zeg maar, van de lading. Ja, van de lading. Maar ook als we het schip schoon gaan maken, dan kan je hier een buttonwas erin hangen. Dit is ook zeg maar de ladingtank. Ja, je kijkt in de ladingtank. Wat hang je er? Hier kijk je ook in de tank. Ja. En hier hangen ze al een buttonwas erin. Dat is zo'n draaiende watersproeier, zeg maar. Oké. Met hoop druk. Ja, dan komt de watertanks. Ja, dan hangen ze hier een in de midden een in en daar een in. En dan wordt die tank goed gereinigd. Ja, en dan moet je weer pompen. Dan moet je het water wegpompen, maar dan is het schip schoon. Oké. Is het echt helemaal droog en schoon? Tenminste droog? Ja, dat duurt even. Want we hebben daar nog, voorop hebben we nog ventilatoren staan. Ja. En daar kunnen we lucht mee inblazen. Dus dan droogt het zeg maar goed. Dan zeg je mag niet water erin als je ja, je moet wel droog zijn zeg maar. Ja, ik heb niet nieuwe ladingen nemen als er water in staat. En dit zijn dan de tankmeters. Ja, we staan nu op 0. Ja. Maar als vloeistof in komt, dan gaat die per centimeter oplopen. Oké. Ja, niveaumeters zitten en dan hier over de temperatuur en de druk en... de hele handel. Ja. Oké. En hier hebben we dan een sloptank. Hier zouden wij de restlading in kunnen pompen. Dat is een tank die is 5 kub. En dan zouden we eventueel vuile olie of restlading... Die mag je erin? Die mogen we daarin pompen. Die wordt weer apart afgevoerd, dan zie je ergens... Dat zouden we weer af moeten geven, maar ja, wij hebben geen restlading, want het schip gaat op 5 liter gaat het helemaal leeg. Ja. Dus wij hebben nooit restlading, dus we gebruiken die tank ook niet. Oké. Dit zijn dan de lekbakken hè, voor... als we... voor de... Nou, ze hebben... Ik ben gisteren even met Johan naar de Praxis geweest. Nieuwe wieltjes eronder. Even nieuwe wieltjes eronder gezet. Ja. Maar die kan je dan verrijden en die kan je dan onder de manifold zetten als je gaat aankoppelen. Je hebt altijd lekkage natuurlijk. Ja. Hier zit die afsluiters natuurlijk, je hebt nog een stukje zit hier. Ja, er komt altijd wel iets uit. Ja. Alleen de lekbakken zeg maar, er zit een aftap op. Ja, die zet je hieronder dan. Maar die moeten altijd schoon en leeg blijven. Als het goed is zou die leeg moeten zijn, Fred. Maar even, als jij hem daar pakt. Kijk, zie je? Ja, een heel klein beetje. Mooi schoon leeg. Ja. Ja, dat is een lekker luchtje. Het is een beetje frituurlucht, hè? Ja. Ja. Zo, ik ga weer terug.
Hoppla. Ja, rem erop hè, want Ja, anders scheurt hij door. ja, anders gaat hij over het dek rijden uit zijn eigen. Dat doe je wel, ja. Ja, dit is dan de stuurhut. En hier kan je de diepte zien. Van? De diepte voor en achter. Oké, van het schip zelf. Ja, van het schip Of die zelf. scheef leggen doe je ook? Nee, hij ligt nu voor 75 centimeter Ja, en achter, 1,36 meter. Ja. Ja. En dit is dan voor de laadbeveiliging, de overvulbeveiliging zeg maar voor de ladingtanks. Bij de terminal doen wij een stekker erin. Ja. En dan we hebben allemaal vlotters in de tanks. Ja. En als een tank te hoog komt zeg maar, Ja, dan slaat hij op de wal af. Maar de pompen slaan ook uit. Oké. Ja, dan meet hij. Een soort, het is een soort, vlotter. voeler, moet ik zeggen. Op de wal wordt hij dan, die meet hem dan. Ja, maar ook hier. Ja. Dus als jij je eigen tank aan het volpompen bent, en dan slaat gelijk je pomp uit. Het is een soort beveiliging eigenlijk. Ja. Je meet hem eigenlijk. Ja. Oké. Nou, hier heb ik een noodstop hè, voor de pompen. Ja. Dus als je daarop drukt dan zit hier. Die rode. Ja. Ja, als je daarop Dan drukt, resetten voor je tankalarm eventueel dan. als je hierop drukt dan gaat gelijk en de wal die de lading stopt, maar ook gelijk onze pompen stoppen. Oké. Dus. Kijk, ik heb net even de generator omgezet hè. Ja. Ik heb nu zeg maar deze stopgezet. En deze heb ik weer gestart voorop. Voorop, die draait dan weer. Die draait nu weer. Ja, die warmte uit die uitlaat komt ook. Ja. Je ziet een soort, er komt geen rook uit, maar je ziet wel dat er warmte uitkomt. Ja. Nou ja, dit zijn dan de computers voor het laden, het lossen. Ja, en ook je administratie, alles zit erop. Ja, Even kijken. Dit is dan zeg maar het tanksysteem. Ja. En dan kunnen we zeg maar zien hoeveel er in de tanks komt. Ja. Dan zie je de levels oplopen. Ze zijn nu allemaal leeg. Ja, alles wat op nul. Ja. Als je in die terminal zit, dan zie je hem gewoon. Dan zie je ze oplopen. dan zie je ze oplopen. Ja. En dan kan je ook in de gaten houden. Je ziet ook de kubus per uur hè. Ja. En de tijd wanneer hij rekent ook uit wanneer je klaar bent. Wanneer ongeveer en dan tijd nodig hebt. Ja. Hebben we hier, kijk, dit zijn de lospompen. Ja. Ja, die kunnen we hier starten. Apart allemaal, ja. Ik zou hier met de muis, als diesel draait, kan ik zeg maar elke pomp kan ik apart starten. Ja. En dan kunnen we lossen. En dan zien we hier ook het vermogen. Hier zie je dan de toeren. En hier zie je dan het vermogen zeg maar in procenten. Oh ja, van de pompen zelf. Ja, maar wij gebruiken eigenlijk nooit de volle 100%. Nee. Dus nou ja, vol eruit. Ja. Gaan we naar beneden? Ja, het vrouwtje zal wel beneden zitten ergens. En dan gaan we weer naar de wal. Dit zijn ontluchtingen van... dit zijn de ontluchtingen van de woningen. En als dichtdraaien bij brand, ja. Als er rook in de woning komt natuurlijk. Ja, als er brand is dan moet je ze allemaal dichtdraaien. Ja. En dan de deuren dicht doen en dan gaat de zuurstof weg natuurlijk door de brand. En dan stopt het vanzelf. Dat hoop je nooit mee te maken. Nee. Fred die heeft even een vraagje. Zou jij even de stuurtop op en neer willen doen? Ja, zeker. Ik zeg dat jullie dat gebruiken joh. Ja, Ik zeg dat is meestal voor containerschepen zo, dat je zegt van onder een brug door te kennen. Ja. Maar jij hoeft eigenlijk toch niet op en neer, of doe je het Nee, maar ja, op kanaal Gent-Terneuzen, dan laat ik hem zakken. dat is voor de bruggen hè? Ja, voor de bruggen, maar doe je het voor, hoe noem je dat? Voor de bruggen? In principe, ja nee, met lijm zakken bedoel ik, maar doe je voor je uitzicht dat je zegt ik zet hem wel eens wat omhoog dan? Ja, maar ook voor de doorvaarthoogte hè? Ja, dat je hem kan laten zakken natuurlijk ja. Wat staat hij nu al hoog dan eigenlijk? Nou, Johan kan hem even helemaal omhoog doen en dan naar beneden. Maar hij kan nu nog omhoog, een stukje nog. Ja, voor je lading heeft hij niet nodig hier natuurlijk. Ja, loop even met Johan mee, dan laat hij het even zien binnen. Moet ik dat doen met jullie buiten? Nee, laat Fred maar even binnen kijken joh. Zal ik even filmen. Nou, dat is de hoogste stand. Nou, dat is dan de laagste stand.
zitten ze beneden. Zo, hij is weer boven. Hier zit ook een gele lijn, hè. Daar mag je niet overheen. Als de stuur het alarm afgaat, dan moet je zorgen dat je daar wegkomt, anders zit je echt... nou ja, je kan nog gaan liggen, hè. Want hij zakt zeg maar tot deze rand. Deze, dus ja. Je zou hier, als je op je buik gaat liggen of op je rug, dan gebeurt er niks. Dus je kunt hier eigenlijk onder de stuur het geen doden vallen. Misschien dat je je nek een beetje kneust. Maar verder helemaal leuk. Even kijken. Nou, en? Ja, ik zeg het, maar je moet wel overal erg inhouden dat je wel, ik zeg, alles meenemen, hè, want als je iets vergeet in te drukken, Ja. dan kan je wel je stuur uitlagen, maar waar je al die mastenbonken voorop. Want ik zeg, gaat die automatisch mee als jij automatisch gaat zakken hier? Ja, maar dat is heel lollig, want dan ligt die radar er ook af en dan wordt het niet zo leuk s'nachts zelf met mensen. Nee, maar de mas kan ook zakken. Nee, maar ik bedoel, als je deze naar beneden zet en je neemt dat allemaal niet mee, Ja. dan, je moet het gaat niet automatisch mee, dat bedoel ik. Als je gaat zakken, dat die automatisch mee zou zakken, zou niet zo slecht zijn, of wel? Kijk, laat nu de mas zakken. Ja, dat is hydrauliek zeker. Nee, elektrisch. Hydraulisch. Hydraulisch. Hydraulisch gewoon. Ja, natuurlijk. Ik heb helemaal omlaag. Ja, natuurlijk. Helemaal, maar dit is dan wel, zo vaar ik makkelijk onder de bruggen door Ja, natuurlijk. naar Gent. Want ik weet niet wat de max is. Wat zit je, als je overheen zakt, hoe hoog zit je dan? Als je maar overheen staat, dan staat die, dan is het denk ik een meter of 10, wat was het nou? Ja. Maar jij zegt, ik heb bruggen van 7, zeg jij? Ja. Ja, dan gaat hij omlaag. Kijk, ik heb hier een boek. Daar staat alles in. Wat de hoogtes van de bruggen. Ja. Want als je bij de brug bent, dan kun je bij al te laat denk ik voordat je lezen hoe hoog dat die brug is. Wat staat er wel bij, maar... Ja. Bij al te laat. Ja, die grote bruggen staat het, verkeersbruggen staat het een eind van tevoren, hè? Ja, klopt. Hier bij Dordrecht en zo, en mijn papa staat toch hoeveel? Zoveel meter van tevoren al, hè? Ja. De hoogte. Dus soms zijn ook een verhoging. Nou, kijk Johan, heb een schema. 29. Hoogste stand leeg. Oh, van jou van het schip is dit, hier, ja. Stuur het hoog, 8,5 meter, laag 6,30. Ja, dan moet hij in ieder geval zeker naar beneden. En dan, raad maar eens hoog, zelfs 10 meter. maar dan moet je wel allemaal, handmatig moet je wel het hele handeltje meenemen, anders ben je de zaak. En als je geladen bent, moet je dat eraf trekken. Ja, Hè? trek het Dan eraf. zakt er nog een stukje. Ja. Ik weet niet hoeveel dat je zak, volle lading, lege lading. Voor lading even kijken, 3,13 min 1,36. Inlichting. Dieper, 1,36 dieper. Nee, 1,36 is hij nou al leeg. Leeg. Dus dan 3,13. Oh, de diepte wordt 3,13 dan? Ja, 3,13. Oké, in plaats van 1,36. Ja, dan ga je dan die 1,36 vanaf halen, dan weet je het. Ja. Maar leeg ik er gewoon onderdoor. En Ja. toch vind ik het eng, want toch doe ik dan nog die vlaggenmast naar beneden. Terwijl ik weet eigenlijk dat het zo is, maar het is gewoon. Ja, preventief. Ja. Ja, ik heb al een keer de antennes eraf gevaren, Johan. Ja, hij liet zien toch, die beugel die kon er laten zakken en de antennes apart die kon je laten zakken. Ik voer bij Gent voer ik allebei de antennes eraf. Ja, Geen gebeuren. En toen hadden we weer een paar nieuwe. Ja. ja, maar ja, het kost allemaal ook Dan kom geld. je ook aan je nieuwe spullen. Ja, dan zit je niet op te Nou wachten. ja, wil je ook een nieuwe stuurrit? Ja, verouderd wel allemaal, hè. Nee. Mooie chrome mas voorop. Hey Johan, bedankt dat we even mochten kijken. Ja, sorry, ik heb jullie niet zoveel Nee, dat geeft niet. assisteren. Geeft niet. Hè? Maar ze vonden het in ieder geval leuk. Ja, ik ben leuk Het is toch? leuk, ja zeker. Ja? Ja, het is wel interessant allemaal. Hè? We gaan Ik heb even- wel aan boord te staan voor apparatuur. Ja. Ja. We gaan even beneden kijken wat de dames ervan vonden. Ja. Ja, die vonden het geloof ik ook Ja, al die mooi en vonden het wel netjes. En, ze heeft niet veel roes gezien. Nee. En goede koffie, zei ze. Nou, ik kan meekrijgen, hè. Nee, ik hoef nou niet meer. Ja, koffie ben je wel weer klaar. Even naar beneden. Ja, Even Ik heb heel scherp nu maar zelf zien. wij hadden in een van de laatste vlogs hadden we het erover dat jij een brilletje zou kopen. Ja, het heeft even geduurd. Maar je hebt hem. Nou, ik heb toevallig Ruslands heeft het mij eigenlijk gegeven. Oh, kijk aan. Ik heb hem niet gekocht. Dus toch een bril.
Nou ja, Leesfokkie. Ja, ik ken het lezen, maar... Ja, maar het gaat moeite kosten. Ouderdomskwaaltje zeggen ze. Nou ja. Ze zeggen het wel, hè? Johan, je wordt ouder. Hey. Ja, je geeft het niet toe, hè? Dat doet iedereen. Die vrouwen ook altijd, ze ijdel als wat, die doen nooit, willen ze een bril op doen, hè? Nee, Totdat ze echt niks meer zien. Vrouwen zijn helemaal eigen natuurlijk. Nee, maar daar gaat het maar niet om. Nee, maar je ziet het zelf, dat je meer moeite op de kleine lettertjes Je dan. bent wel een beetje ijdeltijd, toch? Ja, Had je haar nog een fan vanmorgen, of niet? zeker, maar dat doe ik elke dag. Doet hij als je hart van... Hij beweert ook dat ik haarlak heb, maar dat heb ik helemaal niet. Nee, hij eet ook helemaal geen frikandellen. Nee. Nou, nee, niet vaak. Dat is niet goed voor de lijn, hè? Nee, dat doe je alleen maar als ik aan boord ben, hè? Ja, die jongens waren toevallig aan het maken, boeien. Echt waar? Ja. Frikandellen. Ja, willen jullie al een frikandel? Je krijgt eigenlijk echt een naam, hè? Ja, nee, maar dat flik jij. En ze weten dat het gewoon niet zo is. Nee. Want jij bent een frikandellenkapitein, niet ik. Hè? Die vette hap allemaal. Oh. Smerig. Nou, even beneden kijken. Hij wil een vegetarische frikandel. Nee. Alles echt. Ik wil alleen alles echt. Ik vorige keer bij de Spar kopen een sausijzenbroodje. Ja. Ja, Te eten, wat denk je? vegetarisch. Een vegetarisch sausijzenbroodje. Ik zeg, nou, dat Dan is... had ik wel eens met filet Amerikaan. Ik denk, lekker filet Amerikaan brood. Ja. Ik denk, wat is dit joh? Ja, wat is Je dit, proeft ja. het gelijk. Ja, je niet proeft te het gelijk. lachen. Ja, natuurlijk. Het is net alcoholvrij bier, toch? Proef je ook gelijk. Nee, dan hoef ik geen bier. Doe dan maar een water. Ja toch? Ja. Nou, we gaan even naar beneden. Hey Johan, bedankt. Hey, Ja. Doei. We zijn weer beneden. Wat vond Anita ervan? Helemaal geweldig. Ja? Ja, zeker. Was echt leuk om het te zien. Indrukwekkend? Ja. Absoluut. Ja? Vooral de kapitein is indrukwekkend. Ja, die kapitein is altijd indrukwekkend hier. Ja. Nou, Nou ja, Anita heeft gewoon enjoyen en Ja. enjoyen je brood. Ja. ja, En daarom zit ik altijd hier. Ja, Nou. maar dat is ook zo. Dat ben jij, hè? dat is wel leuk. Dan mogen jullie afsluiten. Mag ik afsluiten? Ja. Jullie. Ja, Fred doet ook mee, Fred. Oh. Nee. ja. Nou, Ja, zeer Abonneren? gezellig. Ja. duimpje. Duimpje. Abonneren is gratis, hè? Leuke Gewoon even rondleiding. doen. Mooie rondleiding. Ja. Ja, Like en subscribe. Mooie techniek. Op de boot. ja, hè? Ja, zeker. Heel mooi. Fred is hier niet weg te slaan. Nee. Het is altijd wel interessant. De techniek. Muziekprogramma's. Ja, mooi ook, ja, zeker. Ja. Nou, ik zeg, ik moet Ja, ook die dat waren, dat het elektrisch aangedreven wordt natuurlijk. Dat is wel mooi. Ja, er is een leuk elektromotortje op. Dat kan ik wel zeggen. Dat is Ja. een flinke. Daarom zeg ik dan die schepen, nou dan gooien ze nog die diesels er ook achteruit en dan zetten ze ook 2 van die grote elektromotoren op. Alleen zetten ze weer 2 vette diesels om ze aan de gang te houden. Dus Ja, dus- voor het milieu ben je net zo ver. Toch? Misschien gebruiken ze nog meer brandstof die En om die dingen te produceren, hè, dat kost ook. Dat willen ze toch? De binnenvaart willen ze elektrisch gaan varen. Ja. Maar Dat gaat je niet hebt diesel lukken. nodig voor de elektriciteit. Nou, vonden jullie het leuk? Geef een duimpje, abonneer en bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. Doei! Tot de volgende. Doei, Johan. Goeie vaart, hè? Doei, Johan. Doei, Johan. Ik ga de boel opstarten. Ja, is goed hoor. Doei. Doei! We appen, Jo. Kijk eens. We zien elkaar wel weer gauw ergens. Dankjewel. Ja. Ja. Leuk dat Nou, wij even dag mochten. Johan, groeten. Ik heb het druk man. Hieruit. Hey, bedankt. Doei! Doei. Hey, doei, Johan. Hoi hoi.